Shorttrekkers Shinky Knecht, Daan Breusma en Dennis Visser hebben op het EK in het Russische Sochi bij de ploegenachtervolging goud woen. Ze bleven op een 4000 meter Hongarije voor. Bij de vrouwen woon Suzanne Schulting van de 10, maar haar ploeg ging goud op een 3000 meter. Shinky Knecht rekken wel zijn individuele Europese titel kwijt. Hij eindigt als vierde. De Rus Eli Stratov neemt de titel oer. Knecht voel bij de 1000 meter en werd op die afstand disqualificeren omdat er een oor in zijn val meenam. De Michael is zijn eerste plak verhitte. De inwoner van Baltegeer werd Europees kampioen in 2012 en vorig jaar. Ja, dit kan gebeuren, hoort bij de sport. En ja. Dus 2 tegen 2 Hongaren rijden, dan moet je je tactiek aanpassen. En ik reed gewoon niet hard genoeg op kop. En dan kom je in een situatie waar je eigenlijk niet in wil zitten. En dan probeer je een inhaalactie te maken. En als het dan net niet lekker uitpakt, dan die andere Hongaar die ging er vol voor. En gingen met z'n tweeën onderuit. Ik raakte klem onder de kussens. Dus vandaar dat ze de wedstrijd afloten. En dan rijden ze hem onder zonder mij. En dan doet die Fransman precies hetzelfde wat ik doe. En dan geven ze hem aan een Hongaar. Dus ja, hè. Dan weet je op een gegeven moment ook niet meer wat je moet doen. En dan met dit soort dingen, met dit soort beslissingen, daar kan ik ook echt helemaal totaal geen dagen wakker van liggen. Dit is echt, ik sta van het ijs, ben het weer vergeten en we gaan weer door.